Wat ga je maken, Dirk? Ik heb geen idee. Weet jij iets? Maar waarom maak je geen aquarium? Er staat er vast wel eentje ergens in huis. Ja, hier. Hier staat er, maar die is leeg. Nou, dat is saai. Net zo leeg als je velletje papier. Als je nou eens tekent hoe het aquarium wordt als hij vol is. Nou, dan kan je hem maken zoals je zelf wil. Dus inrichten met planten en met vissen. Ja, dat lijkt me wel iets. Ja, als je je krijtje wat hoger beet pakt, dan kun je zien wat je doet. En ik trouwens ook. Nou, rustig nog maar. Ja. Ja, ja, ja. Oh, ja, het is wel een mooie vis, maar een beetje een gekke vis. Kijk maar, hij is doorzichtig. Ik zwem zo door hem heen. Maak maar een beetje met vlekjes. Ja. Kleurtjes en vlekjes. Zo, ja. Ja, nou. Nu zie ik al iets meer vis. Komt natuurlijk omdat er geen water is. Haha, ik kan weer drijven. Maar verder is het hier wel een kale en armoedige bedoeling. Ik wens u de groeten. Ook de groeten. Poeh, teken ik toch een andere vis? Ja, was toch mislukt. Zie je? Als je niet te hard op je krijtje drukt, dan kun je hele dunne vlekjes maken. Zo kun je de vis ook makkelijker veranderen of groter maken. Hé, hey, en vergeet je de plantjes niet, want anders zwemt deze vis ook weer weg. Nou, dat is wel een heel klein plantje, hoor. Rustig, die groeit vanzelf groter. Nee, dat is een flinke plant geworden, dat kan best. Er is ook ruimte genoeg in je aquarium. Kijk eens even, wat een ruimte. Kunnen hier nog meer planten en vissen? En kom eens uit het hoekje, een beetje hierheen. Zo, ja. Mooie blauwe vis. Ja, er is één ding. Je vergeet het water te tekenen. Ook niet de moeite. Teken nog eens wat meer water. Nee. Ho, niet bij mij. Nee, wacht nou even. Nee. Hey, hoe vind je mijn tekening? Hé, hey, je hebt de duikerspak aan. Hoe vind je me? In mijn pak? Hè? Mijn duikerspak? Was ik niet mooi in je aquarium? Hè? Met je vissen? En je verschillende kleuren? En je planten hier met die lange bladen? Kijk, en deze hier,
Die heeft allemaal kleine rode blaadjes. Mooi hoor. Kijk, en hier de golven hier, kleine ronde golfjes. Maar er zijn natuurlijk ook lange golven die zo kronkelen. Weet je wel? Kan jij die misschien... Ik ben al bezig. Zullen we nog even wat rondkijken of er nog wat meer te ontdekken valt? Oh, hier is het een stuk donkerder. Komt natuurlijk omdat het hier heel diep is. Kijk hoe mooi die vis versierd is. Oh, wat een grappige bloemen. Oh, kijk, daar zijn er een paar mooie. Wacht eens even, dan kan ik je beter bekijken. Ja, zo. Nou, ga nou maar weer achter je vriendje aan. Hallo. Goed zo. Nou, dat is misschien ook een idee om jouw vis ook te versieren. Wat dacht je van onze clown met zijn stippels? Hier, en een goudvis met groene strepen. Alle vissen zijn weer anders versierd. Hé, jongens, daar heb je onze tweeling weer hoor. Dag. Help, help, wat een grote dikzak. Wegwezen. Dat is je eigen schuld hoor. Je was nog niet af, maar toch zwom je weg. Oh, het lijkt wel feest. Alles en iedereen wordt versierd met mooie pakjes. Oh, behalve ik. Ik zwem hier in mijn naki. Oh, je bent me aan het versieren. Dank je. Nu ben ik mooi. Wat zeg ik? Ik ben de mooiste. Opzij, opzij. Voor mij, voor mij. Zachte kleuren, licht paars, een beetje blauw en geel. Kun je er ook visjes bij schilderen? Er zijn al visjes. Hé, wat doe je nou? Je piest op mijn kop. Dat doet het visje. Visje? Niks visje. Je moet je kwast eens droog maken. Zo zie ik het visje ook. Kijk, daar gaat hij. Kijk, je ziet hem niet zo goed, omdat hij zo vlug zwemt. Hij schrikt van jou. Met je harde vormen en je scherpe kleuren op je pak, daar wordt hij helemaal bang van. Oh, sorry. Ja, was ik vergeten. Nou, ik ga gauw weg. Hey, kijk, zie je dat? Ik word ook een vlekje als ik snel beweeg. Net als de vissen hier. Nu hoeven de vissen niet meer bang voor me te zijn. Nu zie ik er niet meer scherp uit. Prachtig, al die kleuren van het water. Dat heb ik ergens anders ook gezien. Ga je mee? Even kijken. Oh, moet je zien.
Hier boven het water is alles veel lichter. Ook de kleuren zijn duidelijker. Kijk, zie je dat blauw daar in het water schijnen? Ook andere kleuren. Geel, wit, groen en rood. In water kun je alle kleuren van de regenboog zien. Zo, dan ga ik weer terug naar jouw tekening. Als je je kleuren mengt, telkens een beetje verf van de rand afhalen. En goed mengen. Steeds een beetje. En als het te donker wordt, gewoon een beetje wit erbij. Ja, of een lichte kleur. Met voorzichtige streekjes van de kwast wordt er geschilderd. Groene golfjes, een paars vlekje. Hup, en nog één. Het zou best eens een vlug visje kunnen zijn. Worden dat golfjes, vissen of planten die in het water golven? Er zijn nog een paar plekken wit in je tekening. Er kunnen nog kleuren bij die in het water schijnen. Geel, paars. Maar blauw mag natuurlijk ook wel een keertje. Het is nut je rondzwem in een droom of een sprookje. Alles is van kleurvlekjes. De planten, de visjes, de golven. En ik? Ik ook. Ben je uitgedroomd? Zullen we naar huis gaan? Het lijkt wel of de vissen in dit aquarium van Cynthia in de diepzee zwemmen. Het is hier een beetje schemerachtig met al die zachte kleuren. De vissen schieten alle kanten op, daarom zie je ze niet precies.
Ze zien eruit als kleurvlekjes. Het aquarium van Dirk ziet er heel anders uit. Hier zijn de vissen duidelijker te zien. De kleuren zijn duidelijk en ook de streepjes en bolletjes op hun lijf kun je goed zien. De vissen zwemmen rustig voorbij alsof ze willen laten zien. Kijk eens hoe mooi ik ben. Thank you.